We hebben hier nu ook de linkshandige modificatie. Hetzelfde als met de rechterkant zitten hier twee gaatjes onderop. En die passen in deze gaatjes in de controller. Zo. Zorg ervoor dat alle stukjes omhoog wijzen, zodat er niks onder de controller vast komt te zitten. Zo, dan klikt hij vast. En dan kan je dus met links kan je de rechterkant ook besturen. Dit is het tweede deel van het opzetstuk. Dit is het deel wat over de joystick heen moet komen. En aan de binnenkant zitten er op deze en deze plek twee C'tjes. Die gaan vastkomen zitten op deze twee punten. Dus ik klik hem er even op vast. En als je hem verkeerd klikt, dan zie je dat hij ook gewoon niet goed erop zit. Dus dan weet je dat hij op de andere kant erop moet. Aan de onderkant zit een soort schuifje. Die kan hier overheen. En dan zit hij vast. Vervolgens kan iemand op zijn been de joystick besturen en via deze kant alle andere knopjes en zou je dus alleen met links kunnen gamen. Om hem vervolgens weer los te maken, halen we hem hier eraf, klikken we de stukjes van de gewrichtjes af. En wat heel belangrijk is, is omdat hier het opzetstuk in de gaatjes zit, altijd vanaf boven weer eraf halen. Anders dan breekt het af. Dus het erop zetten is altijd van onder naar boven en het eraf halen van boven naar onder.